Morgen is een historische dag voor de geschiedenis van actievoeren in Nederland. Willen we naar de Dam? Dan gaan we naar de Dam! Of juist helemaal niet. Willen we op onze kont zitten met onze iPad? Dan voeren we nu zo actie. Seth Lievensen, goedemiddag. Goedemiddag. Occupy Amsterdam. Even voor iedereen die onder een steen heeft gelegen de afgelopen weken. Wall Street werd bezet door de Occupy Wall Street beweging. Zeg ik het goed of heb ik nu al een fout gemaakt? Nee, gaat helemaal goed. En wereldwijd zijn er eigenlijk steeds meer Occupy bewegingen. En wij zagen elkaar dinsdag. Toen mocht ik naast Matthijs zitten bij De Wereld Draait Door. En jij was daar ook. En Jellebrand Korstius was er ook. Maar ik had zelf een beetje het gevoel dat niet voldoende duidelijk werd, want ik heb er een beetje iets over gelezen, wat nou de Occupy-beweging anders maakt dan alle andere protestbewegingen hiervoor. Wat was jouw gevoel daarover, Seth? Het is ook wel anders, want meestal wordt het georganiseerd door iemand, door een vakbond of een politieke partij of een organisatie die het ergens niet helemaal mee eens is. Maar het leuke hiervan is, het is eigenlijk helemaal niet georganiseerd. Maar wat gaan we doen dan? De een had Facebook aangemaakt, de ander had een site aangemaakt, dat vond elkaar. En dan komen er steeds meer mensen. Wat we gaan doen, dat is voor iedereen een verrassing. Jelle Brandt die gaat een mini-bioscoopje beginnen. Ik hoor dat een paar ouders zich verzameld hebben en een kinderhoek gaan beginnen. Iemand gaat wifi aanleggen volgens mij. Iedereen maakt er zelf wat van. En dat is wat het anders maakt. En dat is ook het mooie, vind ik. Al die initiatieven om dat dan te zien gebeuren. En wat is het dan? Ja. Want ik bedoel, iedereen doet zelf iets. En op Wall Street kwam het er ook op neer dat uiteindelijk iemand had bedacht, we moeten pizza's bestellen. Want mensen hielden ook Wall Street echt bezet, hè? Uit protest, bleven daar in tentjes slapen, die moesten op een gegeven moment eten. Dus iemand had bedacht, dan bellen we een pizza. En toen was er weer iemand, een pizzacourier, die dacht, oh, die wil ik dan wel leveren. En dan wordt er weer online gezegd, jongens, als we allemaal even $5 dokken, dan zijn die pizza's betaald. Ja. Iedereen doet dus iets voor zich. Maar wat doen we dan met z'n allen bij de Occupy-beweging? Het is wel grappig dat je trouwens net over voedsel begon. Want er is ook een vegetarisch restaurant dat al toe heeft gezegd van wij gaan maaltijden bezorgen. Dus dat is hartstikke leuk. Ja. Wat we allemaal gemeen hebben, we hebben natuurlijk gezien dat de afgelopen 2 jaar het werkt niet. Ergens kloppen de regels van het economisch monetaire systeem niet meer. Je krijgt een graaicultuur. Maar de overheid die doet er maar niks aan. Er gebeurt niks. We duiken alleen maar dieper de crisis in vanaf dat die begon is. Ja, en het lijkt alsof de overheid er allemaal niks aan kan doen. En daarmee onze stem niet gehoord wordt. En vandaar deze roep om verandering. En ook hoe kunnen we er wat aan veranderen? Met z'n allen erover na gaan denken. Ja, dat vind ik zo heerlijk aan dit initiatief en zo verfrissend. Dat het idee is, laten we met z'n allen gaan nadenken. Dat heb ik echt nog nooit gehoord van een actie. Ja, we kunnen wel zeggen dat wij met z'n, weet ik veel wat, de eerste initiatiefnemers of de eerste 3000 man die er morgen staan, dat wij de antwoorden hebben. Maar die hebben wij ook niet. Nee. Dus het is aan iedereen thuis, je hoeft er niet eens bij te komen, om zijn eigen expertise erover te laten gaan en kijken van ja, maar hoe kan het nou anders? En we weten dat het anders kan. Stel nou dat ik toevallig morgen heel graag iets met mijn kind wil doen. Stel nou dat ik morgen heel graag iets met mijn kind wil gaan doen en niet actie voeren, maar dat ik wel later wil kunnen zeggen dat ik erbij was bij Occupy Amsterdam. Hoe kan ik dan online toch heel druk en belangrijk en 1968 me voelen? Sorry, de telefoon is heel eventjes weg. Ja, en ik construeerde ook echt een heel rare zin. Dat hielp ook niet. Nee, stel dat je er niet bij kan zijn, maar toch mee wil doen. Hoe doe je dat dan? Je kan sowieso meedenken op het forum. Hè. Hoe kunnen we de dag van morgen vorm gaan geven? Ja? Maar het hoeft niet eens via Occupy te gaan. Als jij denkt van, het kan anders op deze manier, spreid die ideeën met elkaar in je omgeving. En doe er wat voor. Ga er gewoon voor. En dat is misschien het leuke wat nu een beetje herontdekt wordt. Dat gevoel van radicale verandering. We ontdekken weer dat wij het verschil misschien wel kunnen maken. En dat is heel erg leuk. Dat is volgens mij heel lang weg geweest. Ja, Seth, ik vind het echt fantastisch. Ik heb echt gehoord dat er iets belangrijks gebeurt. Als ik morgen ergens wil zijn op een bepaalde tijd om me samen te voelen met jou, waar dan? Ik heb geen flauw idee waar ik ga zijn die dag. Maar je kunt me altijd bellen natuurlijk. 06-2807. Dat is niet zo slim, Seth. Nee. Ik bedoel, niet iedereen, maar
Wacht even. George Michael begint even opnieuw met het liedje, want ik wil nog even horen. Als ik me ergens met iedereen samen Occupy wil voelen, waar kan ik dan... Wat, noem even het webadres op zijn minst. Iets van richting. OccupyAmsterdam.nl. Ja, dat kunnen we. En natuurlijk via Facebook even aanmelden waar je er ook naartoe gaat. En dan zien we elkaar allemaal morgen en maken we er een ontzettend gezellige dag van. Zet, dankjewel. Ja, hartstikke blijf de goede strijd strijden. Ja, bedankt.